Risey. Let op. Draf. Kom. Draf. Kom. Draf. Goed zo. Hey Joeke. Draf. Kom. Draf. Draf. Kom. Goed zo, jongen. Braaf. Oh, maar. Oh. Goed zo. Oh, oh. Oh, stappen. Oh. Kom. Nee. Goed zo, braaf. Nee, nee, nee. Goed zo. Why? Oh, stappen. Oh. Goed zo, braaf. Nee. Oh, stappen. Kom. Yeah, that's better. Kom. Hello? Sorry. Best onthouden. Ja. Mathilde. Mathilde, Hester, Reina en Sjors. Hey Hester. I rode Mathilde en Lore rode Gea and Foke rode Sanne. So they are still in the stable, but I'm finished. And we were in the arena, and after that we go to the village, and I don't do that often, so I'm glad it was okay. Ik vond het leuk dat het mij wel lukt is. Hey Hester.
Her foal is inside to wean. I don't know. Bibi, Pete, hey, Glendy, Spidey, Daisy en Skittle. Hey jongens. Blomke. Yveske. Bella. Hey. Oh, stretching. Hey Bella. Sally, Rijntje en Risey. Daar is Boukje. Hey Boukje. Oh, Rijntje. First she was going to scratch him. And then she thought, oh no. No, no. There's Coralle. There are the dogs. Yeah. Hey, Boukje. Yveske. For some reason, they don't dare to go inside. Rijntje wants to, but I really don't know what is happening there. Kom maar! There comes Yveske. Okay, Rijntje is inside now. Next. Kom maar, Risey! Hey! I really don't know why. Kom maar! Goed zo, Risey! Oh, kom maar! Nee? Kom maar, goed zo, Coralle. Braafje. Kom! Hallo? Kom maar! Kom, Coralle. Hey, Rijntje is al binnen. Nee. Ja. Kom maar. Goed zo. Braaf. Geht gut, Taya? Nou, let's even zien.
Goed zo. Braaf, Jer. Kom maar bellen. Yveske. There's something going on there. Well, I help. Nou, kom maar. Sally. Finally. Oh. Yes, there's Blomke. Nou, kom. Yveske. Risey, kom. Kom maar. Toe. Okay, I got them inside so they could eat some pellets. And now they can go outside again. Oh, Sally. Goed zo, braaf jongens. I'm glad they are relaxed. Goed zo, braaf jongens. Because when I didn't film, they go very fast outside. Kom maar, een woukje. New water. And there's the old water. Well, bye. Oh. Aw. Hey. Nee. Het is ons welbekende rondom de schijf liggende zandgraaf. Dit is dus de draaischijf. Zo vliegen er één voor één af. En degene die het langst blijft zitten, die krijgt die titel, eretitel, nee, koning of koningin van de draaischijf. Zo, hoe smaakt het? Knap hoor. De jongste die ooit op de draaischijf is. De jongste ooit is 4 maanden. Dat is een baby uit Urk samen met haar moeder. En de oudste 79 jaar, hier uit het dorp. Die is gedaan. Oh, wauw. Wanneer krijgen wij de tweede kans? Zo. Roemruchte draaischijf. Wie pakt die titel? Koning van de draaischijf. Hij is de koning! Eeuwig geroemd! Je shirt is blauw, maar je bloed ook, jongen. Je bent van Koningshuizen. Koning van de draaischijf. U vraagt, wij draaien harder. Doen we. Wie van de 3? Zijn het weer dezelfde laatste 3? Gaat deze jongen in het blauwe shirt hetzelfde presteren wat Evert van Benten mooi deed? Die won 2 keer achter elkaar een Elfstedentocht. Hoor ik, wil jij eraf? Ligt zo er nou? Oh, ik dacht, wil jij eraf? Oh, ja wel. Doe maar, get hem maar aan. Goed zo. Nou, heb jij opnieuw gewonnen, maar jij nu uit het midden doen nog 1 rondje.
Oh, oh, oh. Kijk even wat deze wat ik die twee krijgen. Vies dat vies heet hij je. Ja, Waarom? dat is visjes. Da, da. Oh, die zit laag. Die zou voor me. Denk ik wel. Ik heb een mooi oranje, man. Die zit heel spannend.